Tom van Helfteren, u dacht vanavond een mooie gelegenheid om eens een wedstrijdje te bezoeken van mijn toekomstige werkgever. Ja, nadat maandag in de loop van de dag persbericht naar buiten gegaan is dat Feyenoord, Basketball en ikzelf een overeenkomst aangegaan zijn, kan ik hier ook rustig naartoe komen. De afgelopen weken heb ik dat, even los van het feit dat ik een aantal keer in het buitenland geweest ben, heb ik me hier niet laten zien om alle geruchten eigenlijk voor te zijn en te voorkomen. Maar nu het officieel bekend is dat ik aan het werk ga hier met de ingang van het nieuwe seizoen, gebruik ik nu zoveel mogelijk gelegenheden om de mensen hier te leren kennen, de spelers beter te bekijken, om te zijn de tijd een goed oordeel te kunnen vellen van wie wel, wie niet en hoe en wat. En komt u hier dan voornamelijk om puur even te kijken naar het basketbal van de toekomstige ploeg, of inderdaad wat u zegt, echt puur als voorbereiding al op uw trainingsfunctie? Nee, twee dingen eigenlijk. Armand Salomon had me gevraagd van kom je, want ik wil je eigenlijk in de businessruimte, waar we nu zijn, ook voorstellen en presenteren. Dus dat is één reden om te komen. En de tweede is inderdaad om de huidige spelersgroep, om die te observeren. En denkt u dat het dan al invloed heeft op deze spelersgroep dat hun toekomstige coach al zit te kijken hier? Het zou eigenlijk niet moeten zijn, maar het blijven allemaal jongelui mensen, dus er zal wel wat gaan spelen. Van de andere kant weet ik dus niet of ze hen verteld is dat ik hier ben. En ik ga straks op de tribune ga ik ergens wel een beetje achteraf zitten, dat ik niet vol in beeld ben. Want ik wil eigenlijk die jongens hun ding laten doen, zonder dat ze zich gaan proberen te bewijzen, want dat zou kunnen, weet je. En verder hoop ik dat ze wat ze doen de afgelopen weken, dat ze dat doorzetten en een leuke wedstrijd van maken. U heeft nu, bent nu 6 jaar actief geweest als bondscoach. Van waar dan nu de stap weer terug naar de Eredivisie, naar Feyenoord Basketball? Ik ben 5 jaar geleden afgezwaaid in de Eredivisie. Toen werd mijn contract niet verlengd bij de club waar ik toen actief was. En de jaren daarna is er eigenlijk geen gelegenheid gekomen, of geen aanbod gekomen om weer een club te gaan coachen. Anders zou ik dat wel eerder opgepakt hebben. Dat ik vervolgens ook nog bondscoach was in die periode, dat kan in deze sport, dat je zowel clubcoach als bondscoach bent. Maar nogmaals, de gelegenheid was er niet. Het bondscoachschap zat het eind van het contract wat ik afgesloten had. Zat er aan te komen en toen belde Rotterdam en toen waren we het eigenlijk heel snel waren we het wel eens. En hoe kan dat dan, behalve het feit dat het een Eredivisie club is, heeft u dan een speciale band met Rotterdam bijvoorbeeld, dat u er zo snel bent uitgekomen? Een beetje omdat, kijk, ik heb wel een band, maar ik ben hier eerder geweest, maar het was een hele korte periode, 1 seizoen, 2007-2008 geloof ik. En wat ik net al zei, Rotterdam was eigenlijk de eerste die me benaderde voor een coachbaan. Daarna zijn er 2 andere teams geweest, maar daar heb ik tegen gezegd van nee, ik ben in gesprek en dat ziet er goed uit, dus reken er niet op. Een beetje de band. En, van de andere kant, ik woon in Delft, dus wat dat betreft is het makkelijk aan te rijden. Dat speelt ook wel een beetje mee, maar weet je, het is ook de uitdaging. De topsporthal hier heb ik altijd een prachtige hal gevonden. En ik vind dat die vol moet zitten als hier gebasketbald wordt op het hoogste niveau in Nederland. Dan moet je altijd vol zitten, die hal. Nou, dat lijkt me een mooie uitdaging om daaraan te gaan werken. Dat we op een gegeven moment wekelijks mee gaan spelen voor de bovenste plaatsen. En dat er hier regelmatig 1500, 2000 mensen in die hal komen te zitten. Ja, u heeft gezegd, de huidige positie van de ploeg is een uitzondering. Hè? Het eerste seizoen wil ik toch richting top 5 en daarna echt de stap richting de top 4 zetten. Waarin ziet u in deze ploeg de potentie om die stap te gaan maken? Je hebt het over de ploeg. Ik heb het meer over de organisatie. Kijk, die twee dingen die hangen samen, heel duidelijk. De organisatie moet goed zijn voordat er als ploeg het basketbalteam gefunctioneerd kan worden, gepresteerd kan worden. Die organisatie, dat heb ik begrepen, intussen de nodige gesprekken, dat staat er. En de ploeg, daar ga ik naar kijken.
waarom er dit jaar ondergepresteerd is, hè, onder de maat eigenlijk, laten we het zo noemen. En hopelijk, als ik daar de vinger achter kan krijgen, dan kan dat helpen richting volgend seizoen. En uiteraard, en dat kan ik nu al zeggen, hoop ik wat andere jongens binnen te kunnen brengen. Ik heb, zoals je al zei, ben ik 6 jaar bondscoach geweest van de A-team, maar ook van Jong Oranje. Dus ik ken een behoorlijk aantal jonge jongens. En ik heb eigenlijk goede hoop dat ik daarvan een paar binnen kan brengen. Dus je bent nu al met de connecties die u hebt, bent u echt al bezig met eventuele versterking? Ik heb inderdaad al wat jongens gebeld inderdaad, om te zeggen dat ik weer in de Eredivisie ga coachen. Op dat moment heb ik nog niet verteld waar dat was, want dat wilden we even stilhouden. Maar ja, die vonden het hartstikke leuk dat ik belde, geïnteresseerd. Maar goed, dat zegt nog lang niet alles. Want als de tegenstander van vanavond bijvoorbeeld, als Groningen gaat bellen, ja, daar kan Rotterdam niet tegen, qua financiën niet tegen op dit moment. Dus dan kan zo'n belangstelling heel snel omslaan in een belangstelling voor Groningen, weet je. Dus, maar goed, hoe meer van die mannen ik benader, hoe groter de kans dat er wat aan de strijkstok blijft hangen. In het persbericht stond Toon van Helfteren en Feyenoord Basketbal passen op meerdere fronten bij elkaar. Kunt u eens een van die fronten noemen? Feyenoord Basketbal is in Rotterdam. En Rotterdam is de stad van de harde werkers, heb ik altijd begrepen. Daar schaar ik me graag onder. Ik denk dat ik dat eigenlijk, dat ook in mijn karakter zit, hard werken. En normaal doen en dan maar kijken waar je terecht komt. Dus ik denk dat dat wel het allerbelangrijkste is, ja. Vanaf augustus dus hier. En kunt u niet wachten? Hebt u er echt heel veel zin in? Ik heb er veel zin in, ja. Maar ik kan nog wel even wachten, hoor. Want ik heb nog een fijne vakantie in juli en begin augustus staan. Dus daar kijk ik ook wel naar uit. Maar zoals ik zei, voor die tijd, vanavond beginnend, zal ik regelmatig hier zijn om te kijken. Dan wel misschien trainingen te volgen. Dan wel om te gaan praten met spelers, met mensen van de organisatie. Ik heb er zin in en ik ben er al mee bezig, ja. Heel veel succes vanaf augustus. Dankjewel.